Frozen flowers zijn bloemen die ik invries, heel letterlijk. En dan laat ontdooien. En tijdens het ontdooien fotografeer ik ze. En voor mij is het een soort nieuwe levensfase die ze krijgen. In het begin zie ik heel weinig, dan wordt het steeds mooier. En dan wordt het uiteindelijk wordt het weer niks. Is het alleen maar water en een verdroogde bloem. En daar probeer ik de mooie momenten uit te pakken. En ook de momenten die voor mij een betekenis hebben of een verhaal vertellen. Die mij iets zeggen. Dit is een van mijn favoriete foto's. En dit is Ode aan Maria. Kijkers zien er vaak heel verschillende dingen in, maar een vruchtbare buik wordt er vaak in gezien. En een vagina. En met de kleuren die erbij passen, vind ik het gewoon een hele mooie foto. En een sensuele plaat.